is de energy vibration Lezing voor de maand van december 2018. Ik wil best wel zeggen bedankt. Bedankt voor de steun. Niet vergeten om te delen deze video's en laat iedereen weten. Month of December. Fantastisch. Santa Claus. Twee kerstmis. Goed. Leuk. Ja, ik ben echt blij dat this year is off. Ongelooflijk year. Oké. The month is zeer positief. Echt zeer positief. De energies zijn goed. De energies van materialistic benodigdheid wordt echt goed in deze maand. Dus dat is super. Zeer super exciting voor deze maand. Omdat het is kerst en Santa Claus en dat soort of ding. Al je wensen en droom gaat in vervullen. The energy that is here is commitment. It is the energy of een water energy. Commitment is the energy van de geliefde. This is fantastic. This is positive. This is krachtig. This is goed. Dit is waar je bent op zoek naar wat het is dat je moet krijgen. This is positive, good positive energies that komt binnen. En je gaat dus echt realiseren hoe powerful dit is voor jou. En het is een krachtige maand. Heel veel mensen gaat echt je tweelingziel, je soulmate en dat soort dingen ontmoeten in deze maand. Het is goed, het is positief en het is krachtig omdat wat gebeurd is dat je gaat even best wel realiseren hoe krachtig de liefde is. En het is de maand van december. Dus het is een positive month in the sense that er is ook liefde. Maar je materialistic wealth en je financial stability ook werken in een positieve manier. En het is zeer positief. Dus dit is echt krachtig. Nou, we gaan even bekijken. Van wekens dat this month have 4 weken. En dit is best wel goed. De eerste week hebben wij water, dan vuur, dan lucht, dan de energie van water. Oké. Dus we hebben de energie van de Hierophant. En de energie van de Hierophant is een zeer krachtige, de Hermit, mijn excuses. Energie van de Hermit is een zeer krachtige, positive energy that comes in voor jullie, omdat dit is een maand van je laat los en je gaat inwards en je gaat even proberen de volgende new year in a positive note te beginnen. En daar het is dat je staat op een point dat je kijkt vooruit en je wil echt realiseren wat het is dat ik wil voor volgende jaar, hoe dit gaat in mijn leven komen. En je bent op een point, de beginning van december, om te uitkijken om de eind van december, omdat daar komt een nieuw jaar achter voor jullie en dit is goed. Nou, de eerste week gaat aan, en alle weken in deze maand affect iedereen, omdat dit is de algemene lezing en je hebt alleen major arcana en het laat je even zien, de major arcana dat komt op in deze maand om jullie om te helpen. Now, as we gaan even verder, we see the energy of the carousel. Energy van de carousel is the energy van de raad van fortune. En de energie van raad van fortune is krachtig, omdat in de tweede week iedereen gaat even uit om even te winkelen, boodschappen en dat soort dingen. En dit is best wel goed. Het is een maand waar een maand en de laatste van het jaar waar positive energies komen binnen. En dit is echt krachtig en positief. De nummers dat ik moet zeggen dat jullie hebben gekregen in deze maand is 22 en 294. 294. 22, 294. Dus je hebt 3 keer 2 in dat en de energy vibration is 6. So 3 keer 2 is 6 en de energy vibration for the month is 6. Dus obviously there is heel veel duality, maar ook positive energy. Derde week. We have the energy van justice. The energy van justice come up in de derde week. This is zeer positief en zeer krachtig. Zeer positief en zeer krachtig van wekens dat je ziet alle deze situaties, alle deze energy vibration that comes up. De imbalance van onrechtvaardigheid en de heiligheid wordt gebalanceerd als je hebt een rechtszaak. Kijk in de derde week.
Sommigen van jullie kunnen best wel wat binnenkrijgen financially. Oké? Als we bekijken de vierde week hebben wij de inversie. De inversie is de energie van je bent op zoek naar jezelf, of je kijkt jezelf binnen, of je kijkt een situatie. Je neemt de tijd om een situatie te bekijken, om te zien wat is het dat speelt hier, wat hier precies speelt, en hoe kunnen wij dingen op een on the positieve manier even uit alignment brengen, om laten te zien wat hier echt speelt. Dus dit is best wel goed. En ik vind en ik zie dus als je gaat op de positieve richting in je leven, omdat dit is de laatste maand van het jaar en daar is zeer positieve energie en positieve situatie dat best wel binnenkomen. De energie van de zon is hier. De energie van de zon is de energie van positieve, krachtige energie dat komt binnen. De succes van de energies van de zon dat komt binnen is succes. Heel veel succes komt binnen. En deze succes is good, omdat de energie is zeer positief. So just positive energy. Als je besloten eind van deze week, beginnen van de tweede week, om iets om te doen, is een ja. Ga daarvoor. Het is een ja. En de second week is een ja ook. En de derde week is een ja. Dus als voor de zakelijke mensen, je bent besloten om iets te gaan doen, een project aan te gaan werken, netwerken en dat soort dingen met andere mensen, ja, ga daarvoor. In the middle and center van de maand, je hebt de energie van Moeder Nurture. Moeder Nurture is zeer positief, omdat het is de energie van de keizerinne. Er is de energie van je materialistic benoordigen. Wat je hebt nodig zal best wel goed bij jou terechtkomen op een goede pad. Dus dit is best wel goed en positief. Nou, whatever de situatie is en whatever de situatie dat is gespeeld en whatever de situatie is, je gaat hier zien een zeer, zeer positieve energie in de derde week en in deze maand van weken doordat. Als je bekijkt de vierde week in de maand, daar is geen aarde energies. Dat betekent dat er is niks over de materialistic en de stability dat gebeurt in de 4 weken, maar best wel in de center van de maand. Als we hier bekijken, hebben wij een nog aarde element en dat is de energie van een organisatie. En deze organisatie heeft mee te maken met de opgeven van informatie, bepaalde informatie, connecten met onze organisatie. Het is de laatste week, dus heel veel feestjes en dat soort dingen. Dus heel veel mensen gaan even connecten. Maar ik ken ook voor sommige mensen dat je hebben rechtszaken tegen een organisatie of dat soort dingen. Dat hier gaat even speelt in de laatste week. Of sommige van jullie gaan besloten even naar de rechter te steppen voor van wekens dat ongescheeld van mening tussen de werkgever en de werknemer en dat soort dingen, oké? Dus dat is de situatie en dat is wat dat plaatsneemt. Removal komt op in de tweede week, dus je hebt de energie van de carousel en removal, de energie van de toren. Dus wat dit betekent is dat whatever de situatie was en whatever dat is gebeurd en whatever dat transpired en whatever dat is gespeeld, en had je geblokkeerd van positive energies in je leven, this komt tot een eind en this is good. Dus de energie van removal komt op in de tweede week. Als we bekijken de derde week, hebben wij de energie van innerlijke kracht, de nummer 8 energie, best wel goed en positief. Sommige van jullie moet je best wel innerlijke kracht krijgen van een rechtszaak, van wekens dat je komt achter heel veel leugens en bedriegen en dat soort dingen in een organisatie. En je gaat even accepteren en weglopen van de situatie, omdat je realiseert de liegen en bedriegen en de haat dat je krijgt van bepaalde mensen, oké? En je gaat gewoon besluiten om, ik moet niet met jullie jullie zijn een soort onvoorstelbaar leugenaars, dat ik wil hier niet met jullie samen gaan werken en je gaat even weglopen. The outcomes, positive outcomes, the energy from the moon. This is a positive month. It is the month waar
alles dat onder de tapijt was, gaat even uitkomen. Alles dat was onder de tapijt, alle liggen, alle bedrikken, alle geheim en dat soort dingen. Het komt best wel uit in de maand van december, oké? Omdat het jaar 2018 is de jaar dat alle logens gaat even boven water komen. En dit is de situatie dat even gaat even spelen. Dat alle logens en alles dat is onder het tapijt gelegen gaat even boven water uitkomen. En dit is zeer, zeer positief, oké? Dus, sorry, ik moet even drinken voor mijn keel. De maand is zeer, het is echt een emotional maand, want we hebben, is emotional, het is een bitterzoet maand vanwege doordat we beginnen de maand met waterenergie en we eindigen de maand met waterenergie. Dan hebben wij de energie van vuur. En de twee aarde-elementen komt op. De twee aarde-elementen komen in aanraking in de balancing of de tweede week en de tweede week, derde week. De energie of positive energies komt op in de eerste week, gaan naar de derde week, waar je voelt jezelf alive, wakker worden en dat soort van dingen. Het gaat even affecten de Scorpionnetjes en de Aries en Leo's. De toren komt binnen, which bracht het naar beneden. En dat effect heel veel, omdat hier, dit is de algemene lezing en dit is gewoon de energies van de major arcana dat gaat jullie helpen in de maand. Nou, de moon is met de uitkomst van de maand met de moon is illumination. En ik ken illumination over informatie, over relatie, illumination over contracts, work, zakelijke contract met mensen. Is het op een positieve manier of is het op een negatieve manier? Dat is hoe we gaan het even bekijken om te zien wat even speelt zonder uit de ogen van de mens. En dat is echt over boven water komen. Dus sommige van jullie kunnen realiseren dat je relatie is niet gebaseerd op de positieve energies dat je wil. Sommige in werkgelegenheid zal even zien, ik wil niet meer met deze organisatie of deze groep even omgaan. Dus is een illuminatie, illumination is echt, illumination is best wel echt, de licht verschijnt op situatie en mensen en relatie. Dat je gaat voor jezelf even besloten, either je gaat even verder, of je besloot niet verder te gaan met deze mensen. En nog een energie is hier. En dat is de satelliet. De kristal dat je kan gewoon gebruiken in deze maand. En het is over de gebeden. Oké? Dus als je gebeden, de antwoord gebed. Oké? Dus sommige van jullie kunnen even de universe even gevraagd voor wat. En in deze maand van december ga je dat even zien uitkomen. En het zegt alle je grote weg hebben de geopende deur van divine solutie en de steun. Oké? Dus dit is zeer, zeer positief. Dus alle de werk dat jullie hebben geprobeerd te doen voor een heel lange tijd, had de deur van divine geopend om solutie en steun om te krijgen. En dit is best wel goed, zeer positief. Als we gaan even verder, ik werk met de energie van de universe op je rug. En het zegt, ik doe whatever, ik doe wat it takes to get closer to consciousness. Dus je gaat even alles doen om even dichter bij de bewustheid om te komen. Oké? Dus je gaat alles doen om even dik bij de bewustheid om te komen. En dat is zeer positief. Vanwege doordat je gaat even realiseren hoe belangrijk het is voor jou
om even te connecten met je beroepsheid, oké? Dus je gaat even in deze maand even, want de illumination komt op. En dat heeft mee te doen met de waarheid over iets, informatie. Informatie komt uit wat je had niet geweten. En dat kan je helpen of dat kan je even laten zien wat precies heeft gespeeld. Nou, het tweede kaart komt out of the deck. En dit is voor iemand. En zie welke van deze bericht is gewoon geconnect met jou. Vanwege door hier zie je, ik ben as een ziel in een human. Ik ben een ziel having. Je bent in een human lichaam. Je bent een ziel in een human lichaam dat heeft mee te, want je kan niet te Engels tekenen. Dus wat ik zeg is dat ik ben een ziel in een human lichaam. En ik ben on experiment and to experience what it is. And that is love, okay? Dus je bent in de ziel, in een human lichaam, to experience what it is, that is love. En dat is zeer positief. En dit is echt voor iemand dat te voelt zo out of plaats of dat soort of ding. En wat de universe wil zeggen tegen jou is dat, ja, doe niet zo moeilijk aan jezelf, vanwege dat je bent gewoon een ziel. In een human lichaam dat wil een bepaalde experience heeft. En dat is ga dichterbij liefde. Omdat liefde is de zeer meest belangrijke dingen. En dit is het. Sommige van jullie maken het alles moeilijk voor jezelf. En dit is wat komt op om te zeggen, hey, maak het niet zo moeilijk vanwege doordat je bent gewoon een ziel in een lichaam. En er is niks anders dat je kan doen dan je kan gewoon meespelen hier met deze spelletje. Of je kan jezelf niet gek maken. Want het is how it is. En dat is hoe het leven in elkaar is. En soms we maken het zo moeilijk voor onszelf vanwege dat we vinden dat we zijn niet genoeg. En dat soort van dingen. Je bent altijd genoeg. Als iemand vindt dat je bent niet genoeg, dat is die andere persoon zaak, niet jouw zaak, oké? Dames en heren, ik wil zeggen tegen jullie, ik wens jullie een fijne Santa Claus en een fijne eerste en tweede kerstmisdag en een prachtige nieuwjaar. Maar ik zal best wel met jullie hier gaan praten. En ik wens jullie heel veel liefde. Ga even een feestje, wijn drinken. En ik hoop dat jullie krijgen wat het is dat je wil voor kerst. Namaste, tot de volgende keer.